Bij basisschool De Meent in Leunen was maandagochtend de aftrap van een feestweek. Er wordt deze week op verschillende manieren stilgestaan bij het jubileum van de onderwijsvorm meervoudige intelligentie. We hebben zojuist de opening gehad en zometeen wordt er in elke klas een videoclip opgenomen. Dus elke klas krijgt zometeen een cameraman en dan gaan we het nieuwe schoollied, daar gaan we een videoclip bij maken. En die wordt gereleased tijdens onze schoolvoorstelling op 24 mei in de Schouwburg. Het schoollied is gemaakt door kinderen van De Meent in samenwerking met een Venruyse singer-songwriter. Ethan Huis is hier op school geweest en die heeft met de kinderen samen tekst gemaakt, muziek gemaakt en we hebben dat lied samen ook opgenomen en ingeoefend. Dus het is echt een schoollied met alle intelligenties zoals we die bij MI hebben erin. Ja, MI, meervoudige intelligentie heb ik net geleerd. Waar staat het precies voor? Ja, meervoudige intelligentie wil zeggen dat wij denken dat alle kinderen op een bepaalde manier leren. En de een leert makkelijker met muziek en de ander leert makkelijk door te bewegen. De ander leert makkelijker met taal, de ander met beeld. Dus iedereen is knap, zeggen wij, maar iedereen is op een andere manier knap. De een is meer beweegknap, de ander meer taalknap. En we proberen dus ook in onze lessen zoveel mogelijk intelligenties voorbij te laten komen. Zodat alle kinderen makkelijk leren. Ja, vandaag de opname van de videoclip. Maar er gaat meer gebeuren deze week, begreep ik. Ja, we vieren de hele week feest omdat we al ruim 10 jaar werken met meervoudige intelligentie. We hebben morgen een hele dag workshops voor de onderbouw. Donderdag een hele dag workshops voor de bovenbouw. Woensdag is er een voorstelling voor de onderbouw, vrijdag voor de bovenbouw. En we gaan oefenen voor onze voorstelling die we dinsdagavond 24 mei hebben in de Schouwburg. Ja, volgende week in de Schouwburg. Spannend, denk ik. En wat kunnen de mensen daar verwachten als ze komen kijken? Ja, alleen de ouders en de kinderen mogen komen, want er zit de Schouwburg bomvol. Maar ja, ze kunnen van alles verwachten. Alle intelligenties komen voorbij. Een film over de natuur, een beweegactiviteit, dans, zang. De harmonie komt nog voorbij, want die heeft met ons ook een heel mooi project gedaan. Dus ja, heel afwisselend, denk ik. Maar echt een schoolvoorstelling, ja. En waar ga je zelf het meest van genieten, denk je? Nou, ik had net al kippenvel toen we met z'n allen dat lied gingen zingen. Ja, ik vind MI zoiets moois dat ik geniet van alles, denk ik. En vooral van die kinderen dat die genieten. Ja. Ja, van het MI, wat vind je daar juist het mooiste aan? Is dat iedereen in hun eigen kracht wordt gezet? Ja, we zingen in het lied Iedereen is knap hier bij De Meent. En ben jezelf. En er is hier niemand die zegt, ja, maar jij kunt niet zo goed rekenen. Nee, die zegt, nee, jij kunt heel goed bewegen bijvoorbeeld. Of jij bent heel goed in tekenen. Ook als je andere dingen minder goed kunt. Dus we gaan uit van wat kinderen wel kunnen.